Wat een waar, van de morgen vol op de zinnen erbij. En het begon van de morgen betiet met damp en mist door het veld. Ja, daar heb ik even een plaatsje van maken. Met vierders liep het, wat mooi tijd liep het. Had zo'n simmer, ze viel het on. Net volle wien, de zinnen erbij en dan viel het gewoon warm on. De komende dagen heb ik temperaturen die boppen gewoon uitkomen. Want gewoon weet hoe de temperatuur today om er bij de 13 of 14 graden liggen matten. Nou, de komende dagen de flink boppen. Joen en vannacht. Een beroende loft. Joen en vannacht. Uit een toch ruim of lichte ruim, droge perioden. En verder een temperatuur om er bij de 9 of de 10 graden heen. Maar er komt ik flink wat wind te staan. Het wordt een roege nacht, maar een hudde wind. Misschien wel stormig in het kust- en watergebied. Uit west tot zuidwest. En verderop de provincie een vrij krachtige wind. Een waarschuwing van windstichten. Meneer is het ik nog wel roeg, meneer ik nog wel een bui of een buiken, maar gaandeweg komt er ik wel eens even wat zinnen en de droege perioden. Temperaturen mogen 15, 16 graden en daarbinnen dan die hege temperaturen. De wind bij zuidwest matig en krachtig, in de maandtijd eerst nog hut in het watergebied. Dan terug een mondje en een mond de nacht. Nou, er is wel bewolking, maar het lijkt aardig droog te blijven. Dan terug naar het fruitsjoch. Vreed een dag met bewolking, maar ik een dag met 14 graden. En ik denk dat we droog houden. En verder, nou ja, de wind die neemt wat aan. Op sneeuw hebben we de zinnen erbij, droog waar en een gemiddelde temperatuur om erbij de 15 of de 16 graden in. Die moet er wezen. Op sneeuw en ik zijn 16 graden, maar op sneeuw en ik komen ze op enkele buien. Nou ja, en hoe het verder uitpakt, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.